Goed, we staan gewoon wat meer buiig. Hier en daar gaan toch een paar buien om. En we binnen er ik nog net hier en dat steeds, maar we hadden krijgen maar een dip. Joen en vannacht. Ja, eerst ik nog wel eens even zinnen, maar ik al een enkele bui. En later Joen en vannacht komen stevige buien dus kant op. Dat binnen buien, maar komen ze op Tonger en maar komen ze op Wienstetten. Dus een duidelijke waarschuwing ik van de wetensport. Daartussen toch nog eens een opklaring en de temperaturen al rond 14 graden. En dan de wind. Eerst nog west-zuidwest en die is matig of zwak en die draait later vannacht naar het noorden. En dan wordt die krachtig onthut in het kust- en watergebied. En dan is de toon zetten van morgen. In de maand is misschien nog een licht buikje hier en daar. In het oosten misschien nog een bui met tonger. Maar daarna komt in de midden de zinnen ik regelmatig te vastschien. Hoewel de bewolking er aardig is. Een protte bewolking dus. En de temperatuur morgen 18 graden. Een wat koele dag. En de wind die komt morgen uit het noorden en het noordwesten. Krachtig onthut. Pas letter op de dag wat aannemend. Morgen is het droeg. Voor alle activiteiten en evenementen in de provincie. En dan op naar het weekend. Dus het vooruitzicht. Sneeuw, een droege dag. Zinnen, bewolking, njontje, misschien op plakken 20 graden. En sneeuw, dan is het al naaisimmer. Maar zo'n 20 graden als temperatuur, de zinnen erbij, flink wat zinnen. Ik nog wat bewolking en man is heel dal naaisimmer. Een warme dag, maar zo'n 22 graden. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het baarsje.